Goedenavond. Het is zondag 26 april en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Al meer dan 6 weken gelden de lockdownmaatregelen en mogen ouderen in woonzorgcentra niet meer naar buiten en kunnen zij geen bezoek meer ontvangen. Ja, wij mogen niet naar buiten. En dat is dus voor veel mensen, voor een heleboel mensen, is dat jammer. In principe neemt men dit, ik zou zeggen, als een man. Men is er rustig onder, men accepteert zoals het is. En wij proberen echt enorm om de mensen te helpen om hun dag goed door te komen. Maar met hieltjes jongens hart, leeft ondraaglijk en smart. Ik vergelijk dit met wat ik meegemaakt heb in het Jappenkamp. Daar mochten we er ook niet uit. Dan wist je niet hoe lang dat duurde. Hier is gesteld 20 mei. Dus ja, daar hou ik mijn eigen dan maar aan vast. 2 keer uitstrekken, lang maken en terug. Ondertussen proberen de verpleeghuizen er het beste van te maken. En zoveel mogelijk op 1,5 meter. Merkt u ook dat ouderen bang zijn om ziek te worden? Mensen zijn bang om ziek te worden. Dat geldt voor onze bewoners, maar voor onszelf ook. Hè. Dit wil je eigenlijk niet meemaken. Bent u er zelf bang voor dat u het gaat krijgen misschien? Nou, ik ben er niet bang voor. Als het zover is, ja, dan moet ik mijn hoofd op een kussen leggen. Maar ik ben er in feite niet bang voor. De EOD heeft gisteravond met een explosieve robot onderzoek gedaan bij een bestelbus in Oostkapelle. Het busje stond geparkeerd in de Waterstraat bij de kerk. In de bestelbus lag een dode man. En agenten zagen iets liggen dat leek op een explosief. Na overleg met een expert werd besloten geen enkel risico te nemen en de EOD in te schakelen. Met hulp van een robot werd uiteindelijk vastgesteld dat het niet om een explosief ging. De man is een natuurlijke dood gestorven, meldt de politie. Het zouden gouden tijden kunnen zijn voor deze doe-het-zelf garage in Hulst. Mensen hebben nu meer tijd dan ooit om aan hun auto te klussen, maar klanten die zijn er niet. Mijn klanten mogen niet komen, mijn klanten die mogen de grens niet over. En de meeste klanten hebben we uit België. Zeker 90% van onze klanten zijn Belg. En die mogen de grens niet over. Normaal verhuurt hij 6 dagen per week zijn bruggen, gereedschap en kennis over auto's. Nu is hij alleen open op afspraak. Om toch wat inkomsten te hebben, neemt hij nu ook andere klussen aan. Ik heb een specialisatie voor Porsches. En nu neem ik ook dingetjes aan voor andere auto's, alleen maar om iets te kunnen doen. Ik val buiten de boot voor alle regels. Ja. Dus ze zeggen autobedrijven mogen inderdaad open zijn. En een doe-het-zelf garage valt ook gewoon onder een normaal autobedrijf. Ook al bied je eigenlijk een service aan. Staat er tot nu toe nog geen compensatie op of iets. Hij vindt dat er te weinig aandacht is voor grensondernemers die, net zoals hij, afhankelijk zijn van Belgische klanten. Gezondheid staat voorop, maar hij hoopt dat de grenzen na 3 mei weer open mogen en hij zijn klanten weer kan verwelkomen. Het verbod op evenementen werd deze week door de overheid verlengd en daardoor zijn tot 1 september ook alle triathlons verboden. André van Meerkerk uit Goes heeft daar iets op bedacht. Een triathlon vanuit de tuin. Iedereen kan meedoen. En sommige mensen willen gewoon een herinnering hebben aan deze tijd. Dus de tijd waarbij ze thuis hebben moeten en solo hebben moeten trainen en geen wedstrijden hebben kunnen draaien. Maar sommige mensen die maken gewoon kennis met de sport. Maar hoe gaat dat dan in zijn werk? Je eigen tuin is het start, wissel en eindpunt van de triathlon. Lopen en fietsen mag buiten je huis. En voor het zwemmen moet je creatief zijn. Je kan zwemmen in een badje bijvoorbeeld, met een elastiek aan je lijf. Dat gebeurt. Maar je kan ook gewoon droog zwemmen op een kussentje, zoals ze dat vroeger deden. Of met elastieken. Het wisselen tussen de zwem-, loop- en fietskleren doe je in de tuin. En zo werk je de onderdelen af. Van Meerkerk zorgt voor de beloningen. Als mensen ingeschreven hebben, krijgen ze sowieso altijd een medaille. En als ze hun gegevens ook aan mij nog met mij delen, of via de Facebookpagina delen, dan stuur ik ze ook nog een persoonlijke oorkonde toe met hun tijden daarop. Er is ook een goed doel aan de triathlon gekoppeld. Het inschrijfgeld dat atleten moeten betalen gaat voor een groot deel naar de voedselbank.
Dance, take you super duper much for the generous biddies, my man. Dit is Sven Groenendijk en hoewel hij hier staat te dansen is hij beter bekend als de Happy Chef op streamingsplatform Twitch, waar hij live al zijn kooksessies uitzendt voor een wereldwijd publiek. En zo konden honderden mensen meekijken terwijl hij eten klaarmaakte voor 70 ouderen in Wemeldingen. Mijn vriendin werkt in restaurant Bobby's op Wemeldingen en die hadden nog een berg eten ingekocht natuurlijk. En ja, dat kan nu natuurlijk niet gekookt worden, omdat ze geen mensen meer kunnen ontvangen. En toen waren we er op een soort van idee gekomen om samen een charity te doen. De mensen krijgen lekker een satéetje met een stukje stokbrood, een beetje aardappelsalade en een beetje pindasaus. Zo. Hallo. Goeiedag, we komen u een gratis maaltje aanbieden. Een kipsatéetje met pindasaus, stokbrood en een aardappelsalade. Zo, wat een verwennerij. We kregen vandaag een hele mooie dag met zon, weinig bewolking en het was rustig. Prima weer met deze stralende condities voor iedereen om er even op uit te trekken. Omdat er ook weinig wind was, was het natuurlijk ideaal voor een wandeling of een fietstochtje. Bovendien was de temperatuur heel goed te doen met 16 of 17 graden. Ook vanavond en vannacht hebben we weinig wind, die is variabel, komt een beetje uit het zuiden. En de temperatuur die zakt bij heldere condities tot ongeveer 5 à 6 graden. Morgen, Koningsdag, krijgen we ook weer een hele mooie dag met vrij zonnig weer. In de loop van de dag volgt er wel wat bewolking vanuit het zuidwesten, maar het blijft droog. En de maximumtemperatuur komt te liggen tussen 18 en 21 graden. Bij een zwakke tot matige wind uit het westen tot zuidwesten. De komende dagen krijgen we toch wel te maken met wisselvallig weer. We zien op dinsdag bijvoorbeeld regenachtige condities bij een temperatuur van 16 graden. En ook woensdag en donderdag blijft het niet droog, krijgen we te maken met buien. Soms ook met een klap onweer bij een temperatuur van 16 graden. Tot zover het nieuws en het weer van deze zondag. Vanavond om 20:30 en 10:00 nog in Zeedok de documentaire Een echte perenboom. Over de lotgevallen van de Joodse familie Perenboom aan de hand van hun fotoboeken. Ik wens u nog een fijne zondag en graag tot morgen.